hadden al rond de maartijd wel een aantal mooie dagen gehad. Ik wil een aantal warme dagen, maar net een protte dagen achter elkaar aan. En dat zal nou oors worden, want Joet is de meteorologische simmer begonnen en het waar past hem aan. En dat simmerwaar, dat horen we wel aan het begin, takkemieke ta. Eerst maar eens even een joen en vannacht dan hebben we het weer vrij helder waar en we hebben het weer een temperatuur tussen de 8 en de 10 graden. Maar tegelijk weer komen we op een mistbank of wat dampwaar en de wind die is zwak of matig uit noord-noordwest en die is kracht 1 aan 3. En dan morgen. Ja, morgen is er volop zinnen. Morgen is er een protte zinnen. Morgen is het een simmerdag, zo wil ik hem wel nemen. Maar zo'n zonnetje op 21 graden. Zonnetje op 18 graden op de Eiloon. Nieuwtje op 21 graden op het Vesterloon. En wat willen we dan nog meer? De wind is ik morgen net al te sterk. Nou ja, net hier en daar weer. Matig en vrij krachtig het noordelijke richting. Dat verklaren tegelijk de wat legere temperatuur in het kustgebied. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. En dan komen we een tonzetje, een vreed en een sneeuw. En dan zeggen we dat tonzetje die temperatuur nog om bij de 18, 19 graden in de luid. Een prima temperatuur, flink wat zinnen, wat meer bewolking. Vreed zo'n 18 graden en sneeuw zo'n 20 graden. En dat wil zeggen dat we dan in het oosten en het zuidoosten van de provincie al op de 22 graden uitkomen kennen. En ik denk dat het snel nog wat warmer wordt. Simmer in Friesland. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.